Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki dei kataki direct jere. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Baka Kintaki. mane kolio baka. Ekonemu poko. Baka mane kolio baka. It's nonsense. Oké, goed. Balalas ma mooi les. Spekio di. Tidena fodewoko. 3 maart 2022. Ujanya Kintaki. En we lopen de actualiteiten. Tide baka. Sang elologo za elologo. Isabi. Want altijd je abisanje holu bezig. En ja, konde. Alle kai behoorlijk. Net ja, voel wij niet even. Isabi. Dus dat vind ik niet natypisch zo. Maar ja, er is geen probleem. Alleen het doet veel ook. Nou, onderdeel van Libi ook toe. Dus dan, una kon niet veel. Denk je nou alleen Joden, hè? Soms als je iets aan deze vie in een woestijn, alleen jou na alleen jou, snap je? En moeilijk het. Maar ja, dat na zani wanse, maar daar zit toe. Nadat hij wel libi en dan weet ik even van vinden. Ja toch? Je alikimi via na 99.7, dat is na Associé Radio. De ook toe tapo Facebook, social media. Ja, via na pagina voor Associé TV. En ook toe hoe dit op TV, maar dan een herhaling tapo 8.5. Zo zijn er uit. Ja, dat de PCP kan vinden wie. Natuurlijk al het programma die je ziet aan tv. Je kan beluisteren daarna, want ja, manje missie. Het programma, het zijn om een of andere reden. Maar dan altijd, je kan vinden terug. Akintaki, tapa Facebook pagina, altijd, je kan lukken baka. Ook tot op YouTube kanaal, Associé TV. Ik ga vinden de verschillende programma's, van de nieuwsuitzendingen, naar Kintaki, naar Awana So, naar Gongo Saboto, ja, top 10, sademo, business, Tori. En dat programma de, je vindt het terug via een lukuding naar YouTube kanaal voor je. Dus dat is een mogelijkheid, zeker maar die de buitenland, want deze video, want look wat associeert die video, want look de programma's, maar het lukt niet, gelet op afeitaki uno dena dingen van je dat je kan de je kan vangen via van de man even vangen satellietbeelden en de maar wat de programma's betreft, dan kan je dat wel nakijken en dat kan even je gaat op YouTube. Ja, en je like eigenlijk een YouTube channel, dan zolang we een programma de, dan je kan je toe en dan rustig aan je tent vrij dat je lukt na. Ja, dus dat is een model toe. Ik ga contact u. Taba 878847. Dat kan per sms of per WhatsApp bericht. Je kan doen dat. En natuurlijk, je kan bel altijd in taba 485871. Zo doet hij sowieso wel lukken. Want misschien een bericht aan je nieuws. Ik denk vanaf hij is er net in misschien. Of wat hij man.
Vasco as Tulmas eiland pe wasama go do rituele janga ka basi te to wesani minosabi. En a hoofdvasiko atapasco en ana opasco efu den sani no pu. Dus mi wan luku as stukje de atoride want ana wa mooi ontwikkeling to. Isabi. Natuurlijk alasa ma die a bien behoefte voor doe. Isa doe je behoefte. Mino denki sama o tapuyu voor doe je behoefte. Maar voor a behoefte voor je o de ke last gitaar sama o de wan fu velis aan gitaar sama dan. Mi denki taka wasan fu you holy rekening. Maar we kom terug te patoli want a historia zo passa awan VOJ sko na Stulmas eiland zou begrijpen. Stichting 1 voor 12 kies doti voor de sociaal werk. Dat is goed nieuws. Want isabi een stichting aan een stichting die edu boon woko. Je hebt boon voor sama aini no toe. En de afgelopen jaren us ja woko die vismalen anga den sama vien epoti. En natuurlijk, ze hebben ondersteuning nodig. En als een regering ik die ondersteuning aan je vorm ja, dan hoe denk je dat je aan gaan zijn? Aan boensani ook toe. Omdat ik een regering, je moet beleid maken. Daartoe ben je verplicht als regering voor make beleid. Voor zolang dat je effectief aan armoede, je biedt maar heel veel mogelijkheden voor abiwamo bete libi. Maar om dat te doen heb je verschillende handen nodig, om het zo uit te drukken. En onder andere 1 voor 12, nou, een organisatie die effectief voor je sama ondersteunt sama of tawa je en se pu aini abanotu in jadi. En de man gidemang pis doti voor de sociaal werk daarop komen we terug. De banken, de banken die ook meer uitleg aba beleidsvoering. Is de utaki aba a economie tori bevestiging en inzichten daarover. En vandaag wil ik kijken wat de banken hebben gezegd daarop. Want ja, economie tori die de man behoort dan a voorzitter van bankiersvereniging, Masa Suraj Pandey, dan amang be die uitlegt en mensen aan bestuurslid, sorry, van organisatie. Is dat de man? Gidensi vanuit dense van de jasani ala de tori die kaart aan sama abi ondervindt heel veel last voor de sam bijvoorbeeld lukubei minosa futego stort money anom de more dan die doen ze voor zika stort dan ala de soort maatregelen dit dan zijn je frustreerd sama bika sama die bia wan piki 1000 weet dat ki no 1000 voor mij neem je poe voor go bank ja poe je go pocha bepaalde bank. Ane mai fene taki amoni fi mode mweke di doen ze voor si man stort of amoni fi non passa aan bedrag die bepaald bedrag die anders dan je normaal storting. Ala dit zijn de nasan die we kiezen via en dat is vervelend because via want 10.000 nee dat je nou 10.000 ja go storten voor si mnyame ja dat sama dit toch. Dan de moutaigi bijvoorbeeld dat je nou ja, dat 5.000 je mag storten, dat tamara in kom baka storten. Je voor ze dat maar je wil ja samati dat in go too lazy voor go stort monya bank. Easy. Als je dat je bepaalde banken die maar poe bepaalde kosten, of je go teke money die TB bij kosten of je go stort maar poe des aan maar toch bepaalde sani efforts dus mij te ikeva hoe haal aan en hoe chai qua versie is de. Dus de zijn na inderdaad zijn die moet veranderen en waar verbetering moet kwijt.
nog steeds een probleem voor Grasalco EP. Tawiki regering ik kom bij één voor taki abatori voor Grasalco en voor te besluiten. Dan we komen ook kiezen de monete en dat is bijzonder lastig, heel vervelend kan ik je zeggen. Sang emiti den sama voor Grasalco, want te we komen pesi dan. Tenminste, te ayudo vi kisi money na een moment vi lavu fu iemand doe izani vi abwa money vi dai lontu, weet je, maar if asanye gozo muntabu sevi ino de zeker vi ook kis money maar imo kwa woko, dan is dat een heel vervelende zaak die woko man, maar maar denk ik in zekere mate ook toe ja directie die edaya bedrijf dat afhoeven ik maar ook toe zeker te de man etaki aba fare kaeng a pisi fu amoni fu den di arageren blokkeer kita kan bagi dia hallo ai koeltjes jij niet va de tapas strachale kai hè Ai, me te guion. adruk Ai. oh okay Papa le pe si tu no so ifa. oh okay Ai, asan do ata kita bagri na san pa bank san sa weta kia. Sa san dia frustrero at te war kala pio. Dus no de ma trinkela sa de kota afas fa de banke wo ko ya no sai de 2000 kota ki fa na 2010 kwanda ako ni be go start money be te ke money ala sai be wan du be de mu kala na ko onso de man na Christus fa kone me ke de man eduta sa ni ofta ko onde ma editeru ko of ke de man ko tanga de sa de mai du no dat in de wan sabi ivo yo. Zometeen tenminste me ook in tapusang wan voor de bestuurslid voor een bankiersvereniging leg uit monde en niet economitori die de man bij abi. Dus dan me leg uit vanuit de man si van de man sheng sana probleem ik de man verscherp de sande want dat ik ton aan hiervoor zelfs sama. Maar zometeen me ook erop in. Dan de man bij potita kef yo go start de boven de die dus SRD de moet ik 30 SRD dan 300 SRD so I go gaan bedrag die yo start de man wil teken money in SRD zowel US zowel euro. Dus de samen na de enke na voor bank de bank voor no ta want ya litapu de man ko nga de procent sa de man make wins di shanga ondati da me bodo fan if you do de sande da de rente di de man be gu di de man wo ko nga money want ana krata si kota kana krata si go pota money bank de man abide abia money fan udu fu dai de tefi I need de wo ko di de man do e make o me wins da me bodo fan da arente di de man be gu fu di de man te ka money I nya procent fa money di go start up pa ye pe me baka one day be starting money da per year te be kisi de ma be sene I bank reken in sani gi au si esta ke I fene wa piki fe stock kolo of 100 kola I gwanga ba drag dia bank de to that fa sande reken fa de mai do de sande no wanda de mai fu wa money ni amoni fi da ko ta kida na money de ma da gi baka of fa de ma asani frustration man da no anga pempa si mete ke money baka ye reifia funot kon kocha a seitiasa ya fenena wa money no apen automat na money de ma frustrera no anga assisting de mai wo koma ko nu ja inu an creep ko no atu actor sani for ser no and asani fu den de botes wan engala de ma sa de mai kisino no na masabe de NDPS. De masai ko sita no pur ko onde mai ko chama upala. Da mi FNet aqui to bagi. Maar wat staff de na san de tabu fi beleden ga president dat de man sabi wel I mag de botes sai wan de man maar respect ja president. Ai na san dan mi wan tak en sama ko nga wedde. Na boter soto na jama be di per sama fo be go edu ala so san fu sa ba be ko te ko fu come up te ka ento. Nya ma me ke de wedde to lukwa asaniti fu forkune fu go start na bouter sa potento de be ko si president ko takia be ko sa mama be igi meaning na au me ma be go te keso to de be kiswa wa hindustani ma so to di be takia do suto man di shanga on so de ma afu sutu de
Sunday de maar beschoten de man dit toch. No. Abe maar bekonga de wet dit toch. No, awete wo ko tika de man no. No een probleem. Je van de xilos SD aan Galembo. Takyo men stani ne luku taki boy. Werkelijk de aan stani die betaki de maya so. Bijna kusutu na de Sunday toe. Want de sansa de sama ikano da je staki e de tampu teka wet de. Silos ape di guy di sani no. Takyo men sani. Be de ni teka wet de toe. No awete wo ko ta fasino dia ja maximo direka abumo. Arekere na dishi na dati na keke kanga some pasa na ide. Comme ça ne smai taki eko da ele ko no ma de bete kawet. Aya da timbe abi fanga sani fu Fernandes ba bi ameke arekere takanga de bedrijf. Fu wat we de wa gili bele ko price baka. Anya ali aso be na me sabe na politika di panal so ko bele price. Oh we go. I heavy. Sabi pe a probleem sto vast dona bolong of hoe zij de meke de man op een prijs, want dat discussie van bolong bij de maar ja inderdaad almeng lees je de man de op een prijs ka. Volgens mij voor de man je op een prijs mooi pisa maar ja kon de. Ini wat bedrijf van ja kon de ini. En luku on de Hindustani en die per een programma van maar is in zonde. Ama fu alu roti shop. Ama ja do programma to. Durga. Well ja. Da amane tam da me arkama to. Da tamangi voorbeeld voor de bedrijf apetop. De belasting die de mai paito. Pa odili dat te alikama chama kwanga wanta mai kwanga sei faranga de sanyape. Tabe na de mane na pai belasting. Fu amonisa de mai tai opo buenamo. En feita mai taki na de yaite bedrijf ape. Lanti mu teke money. Aan belasting voor dat janko de. Want amonisa de mai meke. Furu 5 maal mweke a belasting sa de mai pai. Dus arekere muluku de bedrijf ja sorry die sala de mape. Want dat de money ma fakonde japeto. Dat amataki de belasting de ma de pai na centjes. Ja, dat hij mij man doet uitspraak direct, want ja, sabi maar, ik go vanuit dat je belasting, dat dit gekoppeld aan wetgeving, dus eigenlijk dan de man pai dat hij correct, maar ja, goed, dat moet een aparte discussie worden. Dus omdat aan mij. Oké, jammer, stakje kan ik weer. Maar dat je een aantal zijn die natuurlijk belangrijk, als aan voor abele prijs inderdaad. Veranders bele producten beter gezegd van Alia of nee ja kata Alia maar de afgelopen tijden al bakadang binnen een jaar tijd om het zo uit te drukken dan verschillende keren inderdaad hoe ziet dat je de man op haar prijs en soms man knopen allemaal vast waaraan het ligt met a verhoging even in de plaats natuurlijk hoe bij de discussie voor bolong en ala desande dat no be de gegarandeerd of dat imo die ala desande dus het zal daaraan liggen met a prijs verhogen maar natuurlijk kan je denken aan Quincy a samenleving dat allemaal moeilijk zijn maar je kozi president inderdaad de man roep je op. Het zijn een stevige waarschuwing. Het zijn zoals hadden vastgesteld dat de magie een bepaalde stavo. Dan zei het zo, want je mag beledigen een president. Ja, dus dat dan duidelijk zijn. En als je het doet, dan dat hij ons doen aan niks voor Santokje zo te maken, dat daarmee heeft het niet te maken. Je brengt respect op die president voor akkoord. Tuurlijk, iedereen vrij voor die kritiek. Ja, mino denki taki a regering abi bedoelen voor tapu maar voor nog die kritiek. Daarin ben je helemaal vrij. Je ziet, alleen van Kenny voor vergelijken van vorige regering aan regering. En hoe sabi, protesten
die holy vakbondman. Ja, de man vind jij niet bakkie die opdracht als school, toe die opdracht tapu hi plein en ala de soort zande. Lukuva NDP, ondanks de man die a samenscholingsverbod de. Ja, natuurlijk a toezeka lukwa zande. Maar regeren no hinder de man. De man on voeveli de man. Maar funa de man best don funa NDP best don da ibiosi. Tagi school toe be go tapu de man of de man go kisi leider halia tikiana en ala de soort zande. Je begrijpt maar, ja. Maar wie koos president, dan maakt het niet uit dat de man treedt op hij. Want dat hij die wet en als wij horen, iemand gedragen. Je mag hebben kritiek, dat je kritiek gewoon. Je mag dat je chan na je kon hebben. Je mag dat je wat tama bij je bete mo chan. Je mag dat je pisi beleid voor chan op je fout. Je mag dat je chan potje van miazi. Bo alles aan heeft hij wat je mag dat je maar aan beleden president. Ja toch? Dus als je doet dat, dan no man om kope heilig man jou jou voetaki na chan wani so to sama. Nee, hij zo to is visa sa mag to hale. Teke te is ap taki ango fufu. Da wisi angi eki ne go fufu de ma so to you. Dan godai begi wansuma nyanya meka bai nyagi. Efi na biangi eki. Dat kunnen we begrijpen. Kan. Is hij maar vigo fufu. Dat is een strafbaar feit. Is hij dus maar goed. Dit oride. Ik kom terug daar. Regering en vakbeweging. De man ook kon allemaal eruit eten. Berekenen aan regering 70% loonsverhoging. En vakbeweging nog een akkoord daarmee. Sowieso denk je 18 barki. Jo potikong aini amoni. Dus dat je otan vast. Money sowieso in ego terug. Ding van de kan ondersteuningstoelage aan koerscompensatie. Dat je tang na salaris. Maar daarop de man bereikt een akkoord over een bepaald percentage aan verhoging die moet konten aan salaris eten. Dus dat moeten we nog zien. De man even boont op een moment, ja, ook toen de man de weer bij elkaar voor onderhandel. Voor Lukusang moet de juiste percentage aan verhoging die de kan kennen toe, of tenminste die de wani voor Sani. Dus dat duur kan want today want eigenlijk vanaf einde van moeja dat de man bij want taki uitbetaling moet vinden plaats aan pikje TWK na go terug ook toe en verhoging dat nasa de man kon overeen kaba maar de man ook kon overeen het aba percentage maar daarop komen we zo meteen terug. Hij ziet maar nog steeds in Europa, Rusland, Oekraïne, de bang potuang resolutie, tenminste die de tjai in stemming en sana kon stem voor take agressie in Oekraïne, Motapu, Isabi. Dus dat in nou Sani bijkans, als ik het goed heb, 100 zoveel kon die stem die apisia. Ja, en Fevi konde die stem tegen. Ja. Maar natuurlijk, alle soorten mogelijkheden die mij bekijkt. Oekraïne en Rusland. De man momenteel in denk ik die ook toe de man hebben bespreking. Sang een resultaat ode. Dat u omzien de komende uren. Natuurlijk eigenlijk zijn de man. Wanneer eigenlijk uit dat gesprek vertelde nadat hij affetti stop, de beschietingen, tenminste dat de man vinden start het vuren, dat is dan belangrijk. Sang de wanneer eigenlijk moet komen uit dat gesprek, sang de twee partijen abitide. Maar zover, of tenminste informatie die nog kon door eten, dus dan wil ik zeggen pas maar meer vetje te en dat was aan die allemaal wanneer dat je het moet stoppen. Want bij gevolgen die ahigon tapu bij een kataki, ja toch?
Galanti zijn de pikiwi, wan pindakaas de man moepo uit de winkie. En dat is een echte pindakaas. Dus dat is even motaigi duidelijk. Dat je even bij baya pindakaas de giu piking. Je moet ook beloikje mo. Je moet je liever. Ja. Koloko. No. En de 15 minuten voor 2 uur. 15 voor 2. Dus denk echte pindakaas. Ik heb bericht meer dat 8788547 en natuurlijk ook dat 48587 echte pindakaas had er mij importering dat de man takiwan terugroepactie de van merk echte. Ja, als je even EGTE echte pindakaas. De wenki mamu pudeng pinda ya ainya wenki de no museli de mo. De taki de kong verstaan taki a deksel di etapa pindakaas ya zo. Ana etapa boom, ai losi en dat ka sorgu taki bena ikataki bacteria kagwaini of ufai wan taki maar mwen na obon fuinyang. En I go om de smaken honey, crunchy, creamy en sugar free creamy. If we buy apena kazi azo imuchayengo bna wenki baka. En het ministerie voor Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie. Dan deze heeft Mekasania zo bekend. Omdat you eke zanama musabi. Zodat u voorkomt dat hij evo asania bio chai siki. Dat hij siki no ka boko vooral de piking. Ja, gaan sama je nyam pindakaas ook toe. Dus dat is een probleem. Af en toe ze hebben nyam pindakaas, broodje pindakaas. Je ziet. Nou, vooral die de picking. Je ziet. Dus alleen autoriteiten, hoe begrijpt de op de hoogte hiervan ook toe BOG. Ja, ik go aba wang nyanyan sani. Dat is stelde maar de ook toe op de hoogte. En de man verder ook toe mulukwa in de wenki dat de man pu ala de sande en you eke consument da yeti de taki no mugwa wenki kan ya wenki maar de no wani pu den pindakaas de echte pindakaas no go de da isi wanta pindakaas da go lige anga wenki man amu de echte pindakaas ja dan ino mu teke dati ino mu bai dati ano bunfu bai. Economische zaken houding wenki man voor kaba taki de mamu liever ala de dati de mamu pu ala de dati en de wenki de manu museli de mo. Dus dat is de duidelijk en you ik is samenleving sevi dat je abos kopude. Omdat dat bonfie je de sani anya konde ya so you sanye taki sanye duma if you no de op de hoogte dat ine sabi fa fudu. Als je bonfu kagi kwau favel ophaal sani die de man kenja you favel ophaal. Omensma no ye of de no fu stang. Maar nu zei even dat ik kan de atembe chatu en dat die me taki voor en ook to met as mij taki voor communicatie voor regering. Es mooi waar dat je ABCDS en abisa maar geloof me
taki amasa de man nos don e wakti CDS. De man nos don e wakti taki na kanaal 8.3 de man de man make as aan bekend. Maar je hebt een verantwoord toe ook toe. Ik heb ministerie van OW Jappe. Dat die voor zo'n belangrijke informatie die de districten Paramaribo, Wanica, Komowijne, Para, Saramaka, als ik het goed heb, ook nog erbij. Dat die ik gebruik een maximale voor informeer desmataki per 1 maand. Want het was kort dag die de man lanceerde bericht. Volgens mij na vorige week de man lanceerde. Waardoor boevoest man ja boskopo. En de man tjaide dat ik op die bagadina gewoon als ik in passie. Is ie? Natuurlijk een bepaalde groep. Ja, de man pot die doet hij op tijd. Maar toch, we drukken de man op het hart. Hij go abade zania. Zo maar geen gebruik alleen van hoe heet het? Van CDS of voor Facebook voor openbare werken of Facebook voor overheid. Maar probeer zoveel mogelijk voor een aantal mediahuizen dat je berichtgeving. Isabi. Je san zo dat desma kan de geïnformeerd en desma sabi. Natuurlijk kan taki habitas maar die noye zevi. Maar dan een groep na voor bigizo. Ik heb een telefoontjes zoeken. Ik zie daarover. Heb berichten daarover. Dat je zang na zang voor de dotiwagi en ala de zo sande. Maar ade zo taki per 1 maart de mataki de districten die mkaigi ya Para, Wanica, Paramaribo, Komowijne, Saramaka. Dat de man op wadocha manting. Dus wan pisting na bakadina usabi dotiwagi be koma dotiwagi na ukwa bakadina mo. Manten kaba, dus bijna te opotaki egwa woko, ade dia doti wagyo pasa, dan imuchai doti go poti wante. Andes dao, de taki, yo chaya doti go ma adocho fika aski paside, bikadang adoti wagi kon kaba cha pasa manten. Dus holi rekening a piside. En hoe taki duva ekte pendakaas toe, dus zolang taki no baemo indien ising aini wenki ete maar zo keva informatie kwado dan ala de wenki man de op de hoogte taki de mamu liever de echte pindakaas want ano boom afasifa adexel etapana etapu boom en dat ik zo gugi kota ke makkelijk vivus na taki akasiki de piki vuyo. Dus jullie baien kaba aliver ja gebruiken mo igo liever en igo kenyen dai sukuanta pindakaas di de mataki dat is erbij. We tekenen nou dan dit happen de kaas die de aini wenki dan por belema fujade maar aigo abana echte pindakaas die dit aki umu liever bakken. Kidra bagiri hallo. Goedemiddag Faigo Bigiman. Goedemiddag Fafio. Aigo rustig. Het is meer dat was af pindakaas drape ook te lang na afel ophaalt. Maar zijn op sa EBS ook toe. Want mi gram tingo go pai 28. Dat en draaien bakatak in de maand doroite. Waarvan mi vanaf mi opofena laatste van mu. Soms 29, soms 30 me pai. Maar van awakan asala takum skis nummer voor si. Fai kis nummer aan daar. En het lek zei take uno kis no no bore takuluku huishouden na zo wante umusu na zo wante. Maar meke mi fustai bung. Saneta jeng. Dus de tijd dat ik een nummer naar doroite. Maar kan je bedoelen dat je een periode die pai dat a monifying zeg maar van hoe dat je. Dus alete ke a rekenen nog uit Maar mi van begin pai vanaf mi kolibida na laatste van mu. Allerlaatste voor amu mi pai mi fire. Dus daarover mi abing. Ja, meer begrijp je. Maar ja, kan je nou een garam, dus even iguamuya de takia no uitete, want me go vanuit takia dat die de taki, dan afi lukute eind maart, daigo, en
holi disi fast one. Den taki denom chai kostu kwa itapu. Zo, Die go fupai. Dus Ja. dat imu holi wel boom. I go fupai nee. Dit taki rekenen do de. Dus dan. Theo go bijvoorbeeld eind maart. De no ma kotai taki na tumu rekenen pai. Zo. Je ziet dus dat die holi dat die even vast. De go eind maart. Efu wanta sani ke tumu monio fusang dan. Is dat ik contact op aan oude. Maar efu de taki rekenen ook uit het. Laten we vanuit gaan taki anormaal. Ah, boom. Ja? Oké, dat ik kom bless. Oké, you too. Yes. Ah, boom. Ja, dus als we eerst dit aan, dus inderdaad, agwenti, fai sabi je dui sani, yabi man die ne meke grapanga de san de maar bien vaste you, die go doen betaling voor sani. En natuurlijk, het zal vreemd zijn, if u igo amun, nee, dit is taki anoko uitete. Ja, dus dat is best vreemd, maar meke go vanuit taki, dabi, leti, taki rekenen no de beschikbaar op een moment de gabigimang fabe mu pai, maar het moet ook niet zo zijn dat je de amau go bijvoorbeeld eind maart dan je leg maar uit dat je maar een pai gitumo. Weet je, dan is dat wel vervelend. Zie je maar, met jou luko en zo taki jabi gelijk, er is geen rekening beschikbaar op dat moment, waardoor de tijgers mataki na fupai, bika rekening ook uit het. Dus dat kan, maar ik vraag me dat je begint go pai dan, abem de normaal dat je ala mua rekening dit toch, voor ipai, maar ja, dat is hem niet op dit moment, dus dan toch dan, ja, verwacht die even voor Luko aan het eind van de maand. Voor Luko va dat die ode. Is do abi 59 besmettingen. Die ook is aan corona. We houden dat die gewoon voor je. Ik ga de mij dat ik baag jullie, maar ik kan aan corona dat ik aan ja demo. Nee, ja dit hè. Daarom hebben we 59 besmettingen toch. En met die taki alading maatregelen imtaan holiday, isabi, imtaan holiday, en imo solugu taki waar nodig, jullie no vaccineren te, dat die go vaccineren, want het helpt. Dan toli die met aki voor als kom je lezen een bericht die en een bericht ego over samadi godu activiteiten culturele cultuur sanya sama godu na siko Astulmans eiland. Mino sabi kan de man die edu cultuur sani dat so you je abi speciale pesi pe im godu azani. Maar daarom vaak mitaki ja so tutaki je zie inderdaad dat buskone ulai een aantal problemen. Maar een aantal problemen nou we sevi mu los den op eke buskonde piki. Een aantal problemen die ik kon abuskonde nou we sevi mu voorkomen. Eke buskonde piki. Maar even bepaalde gedragingen wie koester we holivas, even bepaalde gedragingen unowani laten na, dan wotang edai aina cirkel voor de probleem. Wotang opodo gide problemen nog steeds ala de ibiyo. Bika mino sabi, alleen van taki mino sabi, kan de bepaalde sonsani muduya. De otaigi takia afano udu ogodi mudude na asiko ingodwe, maar im begrijpt het toch? Dat je te ogodo afano udu na asiko. Samadi no dena apaside. En wisi samadi na aso utu paside sefi, maar asanyo konde wan fuka force ligide samadi mu meke gebruik van asiko.
da mi no sabi. Mi a sabi fu na bunsani asama ya so be teke fudu. Want fu no asiko mu tapu fu di igo poti sani de of na wata igo wasi de of sampasa de mi no sabi. Mami bedoel van taki so asani no ka teke fu go do to. En lukufa de ape no asiko tapu sinds de monde. Me lees verder en je bericht dat je de picking abi mondeling examen. We daar zijn ja boensani voor de picking meraken acteur no dat dene doe de mondeling. Awan boensani soms je acties heeft dat je dat per lanti voor bus konde de. Pe as a karakter dat die we lukwa konde we let op hoe ze fi piade natuurlijk kan de asama go doen sani jala sama di do sibi maar we dan eke konde omu opota amputu en een stuk de me ventaki bonfu lazy we libe san gewoon ale je fa toli fu guyaba be pe probleem jape angasama natuurlijk overheid moet je erbij maar me taki fa stukje pe oui, eke buskones ma e opodo tum sigya problem. En soms je vindt dat je nou zelf creëra probleem. We pilanti soms, maar hoe zeg je, we chai bufu probleem kwa upasi. Bika fasi ko jape fai ka teke ka basi angala so tu san fugo to we de no je vrouw we vele je vrouw no wani guasiko no wanyo pasiko bika no safune de kopoti wisigi of usa de kopoti jeng. Hi, hallo? Ja. Mhm. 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 Ja. Mhm. Mhm. A caminho, sabe? Uhum. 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 En a service. Oké, maar doe va a stuurhuis. Onbelangrijk dat de. Oké, daar is schrap dat die even op hoor. Mm. Oké, dan pour dat hij daar zit de rest. Mm. Oké. Tamara. Oké. Ah bom. Ah, esse tem. Uhum, uhum.
Oké. Abo. Oké, goed. Alright. Ja. Ik ben mijn handel die zie even af. Sorry hoor mensen. Sorry. Maar ik ben door die even. Ai, dus dan. Zo je dan. Je acties aan hoe de bezig. Even hoe is je dan pira denk ik. Because asama die go doen sande. I holi rekenen aan asko. Because als je kon na hoe is het even wie is sama jape die kan de holi bezig gaan aan de activiteiten. Maar ta sama die na doen. Fau de gide ta sama. Daarom ik de mataki. Je cultuur nooit die moet eke hinder gide ta wa dat ina a vrijheid die wa bij nya konde ya. Ja, dus daar heb je vrijheid. Maar dat je van taki mino zo fade mai du desan kade ko taki fu mote ko wan wasi da na mona motem do wasi anga ala asani da muchai ka basi ko potina associé do mo. Via da fa Herculo kwai. Herculo yo wan kwai nya ko bo. No to ya mana wan kwai nya ko bo do. Fu mi konem te kam ka basi ko sakara ba kado ya teile bitete na ado. Wani kong. Ano kwestie voor verder, maar ik bedoel, het past niet toch? En hij past dus. En je nemen aan, vaak de mij dat ik idee niet a beroep, ja, maar je talkshow meer doe. Maar bijvoorbeeld, ik is journalist, de mij dat ik nemen ze niet aan. Je moet actie, als aan moet dit duidelijk zijn. Maar, kogo vanuit, taki. Awa bus konde pikin eigenlijk hoe no man ticket asan zeker voor 90%. Awa de bus konde pikin die doazande. Maar dan holi rekening aan sikono. Da wisi se va fa no do di mo do ne de taka ka basi mo gona siko ma ik weet niet maar wa oplossing ko no kan go do a ritueel kan ik mindi neti of musu di on te go doen. Da ifika asan ni de. Dat amate de sama kwa sikono. En ono dat de pieken raken achter. Om you die gote ka basi anga tei lebitete a do fusiko anga la de soort sande. Sama i go pochengi. Isito. Mara we kona een stukje van buskonde lanti bakataki. Mie vindt taki, ik weet niet hoor. Loku. Mi no go kon a zodanig in iemand dorpu. Maar me vindt dat ik gezag moet demo. En a regelgeving moet de zodanig in je konde. Let je van je vrouw we kutu, den veilig, den evidence even veilig in niet dorpu als je ko aan alla soort sani. Ik bedoel, als je zag in je dorp moet ik een persie. Dem de kere persie. Maar vaak genoeg, als je niet even kan ataki daar bijna, ataki fikade. Maar zo dan, we boko eigen ontwikkeling als je het zo mag zeggen. Zo we holy achterstand voor wie nog steeds in stand. Bikafu ik ga aan je vrouw dat je de ja pakje lei qua foto ala de je vrouw de eensange de pakje de lei de qua foto dan a probleem mo bigito. Vandaar dat die de mame treedt serieus op. Jij go onder andere omding zaken ja zo. Futaki sama ekong en het doezang gewoon bijvoorbeeld aan de siko of het doezang yang asmadiko woko ainya konde. Bika van de vrouw japen na ja gemeenschap dede. Na ja gemeenschap voor leli de piking asko. Ik begrijp dat kan taki. Denk sama mutapasiko omdat sama kon do van odu oko na asko.
Bedenk dat je dan eke lantifu akonde dan mu luku sama na sama de mu ondo suku sama na sama de fu kayen pocha bangi fu poti taki jeng. En eigenlijk de zande me kai ganku me kai fu de zande fu alles maar verstaan en begrijp ook to taki de no mu poti futu na asiko fu go dula ula usani. De no mu soifinga gona asiko zo maar fu go dula ula usani. Ala de zande de glas helder gi elke gi ibisma ainya konde. Maar soms je kies je gevoel dat je de tolly je passa. Ik heb azan nou free for all van mij vita dat je go vetjang aan je vrouw, kom te go vetjang aan je vrouw. Stevige maatregelen niet, teken te des maar doe des aan ook toe. En dat een verantwoord doe die me vinden dat je minomas koi vien gualanti a centrale overheid wang. Kita gaan bagili, hallo. Rustig. It's one story contact. We see for Sakabuelik Afrikaan team. Want if we talk over landing, dan we bedoel a volksstande in het dorp naar landing. Want tapa landing ja grama. Maar door her politiek sani, sa gotek ta grama president we shipeto undoro. Tak unu ne controller a pista unu e kari nu volkstongo a kondre peweta. Wana ina kondre da pe asanipsa. You sukufu motiverend, maar eigenlijk Columbus go denki voor eigenlijk herstel a gezagbaka, a traditioneel gezag. Crimen voor alle den trasani pucharen kolefa ben de origineel. Voor a eenheid gromoro onder un, want we silon tunu seipsa. We si awisna saramaka yetaki, de fa jogi, danga bestuursopzichter nanga so. En je ziet dat den bestuursopzichter doet dat en nou. De meest don fuluku den districtplans don etak makandra en zo. En zo doe ook toe. Want dat na atiri fu akondre funo. Maar luku no seref. Je kiest dat de man begint te wansani pe a agraris a soort fonds op a ontwikkelingsfonds. Pe I abi kanape daarin. Kanape na fu abot. Nifeni taki, interesting fu start kon, fu takangen, want dat doe na committee ook toe. Fu takangen over sa gebeurt dat alleen voor ons maar de luisteraars toe, associëren naar het trasa. Hier zijn er fin sani, sa land die door a centraal overheid de bezigheid doet, en soort boom unkampura in die ons maar in de pressie. Want dat na politics, toch, brada. Asana no fu formos aten etak walosa want we kies bakataki technologische innovatie ekis $250,000 US fu seti a zone energietori. Me bedoel taki de standaard die boom fu a politieke organisatie voelen. Ook toe tek den standaard fu taki fu panya boskopulepa me artison fa Quantum minosabem, maar afasfama edu over a udutori. De man dat die ungiden aten fu leggen san uit, sana den denki den dream fu den. Ook toe dus lefament e kanape na de man san de in den vaste commissies in assemblee. Sa de mij tak over een belangrijke. Met den charen committee follow fu un kan verstansa epsa dape pedem beseseneteki. E brada mo kot no wanti sabate no di aten kot. Okay, brada. I love it. Thank you. Ja, natuurlijk kan tanga insteek abigimangi. En natuurlijk dat we waarderen. Apisifu Afons, inderdaad is daar kon gongo saboto ook toe dat de maar de bezig gaan ontwikkelingsfonds, zeker die landbouw gebeuren aan alle die. Maar apiste wordt ik want tadi, want wamle we si beweging vanuit dat directoraat jego aba landbouw aan ministerie voor regionale ontwikkeling en sport, maar bijvoorbeeld de maar ontwikkelt zo'n fonds, maar dan moeten die dingen duidelijk zijn. Inderdaad, jogi bijvoorbeeld te pleiten. Die a landbouwbank baka, usabi landbouwbank Janikeri, landbouwbank beja koroni ook toe mi denki. Maar landbouwbank moet jij naar oosten van konde toe.
Voor de man bijvoorbeeld, ik kwam een landbouwbank bakken. Dat desma kan ik gebruik en dat de mo makkelijk gidesma voor wakago en de man zeker de sani. Dus, ik denk dat we op een andere dag terugkomen op een stuk de landbouwbank mag de Brokopondo ook toen na Johnny bijvoorbeeld ik even jape. Dan ja hier strook voor Brokopondo comité boven Suriname dat de man doet denk sani en dat vanuit dat de maar regel even naar kredieten moet gi of hoe zang dat de maar regel is aan. Maar dat gaan we even parkeren en op een ander moment dan we komen daarop terug. Maar ook keren terug gaan naar Atolivu Asko. Easy. Dan mi vind dat ik gezegd we moeten veel meer doen. Ik begrijp. En inderdaad, al je van dat ik meer kies gevoel, maar go qua in die konde mino, maar dat ik ja verschil voel van a gezag bij woko toen, en niet de konde aan van woko no even verwatering jij niet aan alle de soort zande. Maar a gevoel die meer kies te meer des aan dat ke kapitein na isabi fa voodoo te wanzani de. Ere kapitein na isabi fa voodoo te wanzande. Maar me vind dat ik akataki de do opo de konde de opo no alama igo kane uno sabi suma konga sama no de of sang maar er zijn ja met de duidelijke en harde zaken die weet jij ko omdat te utampu ja ontwikkelen en maar dat is mooi sani akonde nee na lanti vandaar dat mi taki anya konde no asama no si sama go hala ritueel de uit bikate yo go duan van no udu sani mi adenka waishe sisa ni yo taki mo sanya mo fu warra da ilongwe. Isi? Ma yo abit ten fan odu fa temeste fa wan bumbu sanye du. Ya bit so manje de ma gote iwan le because so mar fu tapus kreki giza mata. Ma go nya man. Amate akosi da di feisa nya longwe. So bun kanda wani chocho ayo vrouw of sama wani chocho. Me asabi. Isi da amakong kanya de longkong ese shanga waka basi tu waka basha do changa watu bo miki de evo itu wale because gote iwan tawa na di feisa nya lo vala ofiengwe because ama amusheng mara ma itabus kreki ma ni mi bagrijp des mata gi e vele isi bikai no sa sama pojene gi sama poche vusa pocheng mami wani roep den sama fu de konde bika inderdaad mi gi kojole ditaki landi va konde na weke voluku dan me luku umu bescherm de leerkracht dat je giles umu bescherm asikwa voor you te jawan koneke va desma ja Stoelmans eilande uno mu doke asikwa na fu onderwijs asikwa na fu onderwijs asikwa fu wi fu siwa man ewengi wa fense de wani bokogo imu hopo tambu fi wa wano pai bali wo lokai konde meke konde ko si bikara mai fer nitak you ai fer nitak mi because for the picking no man go asiko de sana problem na ma di go do afan oru e fa do afan oru fu na sma be wan wisi da fenya sama wisi ofu sana mi no sabi madam a hi konde lay oronder because fi japan e si picking no man go asiko ler grab pakien tasha jomba boto fala o foto dat de picking la si de picking lopen achter because die o make eso dan no kan je vrouw be me ufana nga dia ma ufana nga ding because de poti wisi na asiko en no asama na udoro fugoli azande mire si kara ye fra una ugota ka ugolo shale because de pu ofa ukaba si de fu goto ya na udwen mada ability to da sama sukwen na wi se ke buskone sama na use fi criera disi disana underway sani yatina uma bona ye fra fa uteken pikange tasi da kwa foto yatina uma bonen famille se efi tumi au godo de pasanale because yondo dus daarom meke wabia verantwoord to buskonde kapitein basia wabia verantwoord to voluku wabia verantwoord to fu luku fu bescherm asiko fu bescherm de polyklinieke fu bescherm de smaje wo kona pe ook toe omu opotampu giden ana bufu lezi de san ya so comfort en de san de no bung awasa mai due mana buskonde chaya ning awasa mai due mana wi extreme u egi ontu wekaling aide galau ana aide gi wansa ma wa asama di do afano udu de go do asande u no sabien ma afuka de galau to de pika mangwasko
Awan bunsan niet denk je luku van awan bunsan no. Daarom make me roep op. Dat je traditioneel gezag moet teken in pesi. Afoluku moet teken in pesi. Ook toe einde zijn. Ja, sama die doas aan de tede sabe de moet kayen potja bangi mino. Sa so tu stafu de egi. Dem gen stafu want dan kan fi wan doe van odi magi de vrij. Alama de van odi fu belei en sanja wan belei. Maar belei die o belei is aan non de las gita wan. Maar niet die shu sitaki a de las gia foluku. Fu buskone. Ade las gide pikin di kwa Stoelmans eiland fu guasco. Ade las gide leerkracht de di guape fu du den woko. I mag fi wan was fu na ala de i wan teile because ya ye de ai hisi ki mag. Fu na ala de i wan wakanga kabasi i mag i de vrij man omu hinder no wasma. Amu deke hinder eke las gino an gizama. Maar disi de wele ke las. En a folu kumu opo tampu fu sabi sama na asma di chayen se fia fana fiti fasia. Bika wisha ifano udu sani. U abile speki ki kulturu ma feita ki godwa wansiko en fikala ika bashanga ala sanya baka wa fana fiti fasi chayi sefi. Dus we doen een beroep naar voluku dagi. Jepi luku. Jepi bescherm a toekomst fui. Anala ma di vida komoto opo bovati ego fechanga je vrouw of ogi je vrouw bigita of okosi je vrouw of ego dula san dat desman e fide is even veilig. Laten we stoppen met die dingen. Meko tapu anga de sotu sande. En in jouw geval ja, iwan doe van odu, guai bakau sudai doe van odu. Of guai ni gondai doe van odu. Dat is maar een ondervindt last fee. Bikavi teile bikoja i gon movu. Ne wansa ma konde dan en kosukui movu. Maar ino kago do awansiko. Anayu abiasiko. Asko anavi. Dus we hoop dat je traditioneel gezag ook een krachtig signaal a Stoelmans eiland aba apisitoliazo. Uh, 2:45. Nog steeds geen takkie. Je bericht met op 8788547. Dan alons verhogen tolly. Regering aan een vakbeweging of in de CVT. Regering bieden wang of doe een aantal. Kita gaan bagi die hallo. Kijk, kan je me straks bellen op 8788547? Kan dat? Rond 2:45. Ja. Abu? Oké. Ja. Ja, 2:45 dan kan je me bellen. Abu, yes. Doen. Ja, dat ben ik even over wat hier daar zijn. Zo. Ai. Dus dan denk jaman van de CV regering anga vakbeweging want alonronde de mako overeen dat die to alonronde moet komen maar in bigi van de CV aba Saudi verhoging lugar stuk voor ik heb foutaki a compensatie die de man begi a 18 barki voor teken totaal zo ik heb 1000 golu aan ondersteuningstoelagen en IT barki aan koerscompensatie. Ja, dus 18 barki de otang a je salaris. En nou komt het mo, en nou de ke koerscompensatie aan ondersteuningstoelagen mo. Nou de gewoon ke je salaris, om het zo te zeggen, je bezoldiging.
Maar daarnaast, dan a verhoging moet konen en tapu en a dat in a discussiepunt doen. En a streven dit agi, a kaba van moeia da verhoging, de land die maar moet vinden in kanga die gelijkgestelde van je wantake. We zitten 3 maart, dus het kan nog lukken. Isabi, in die onderhandeling altijd je pusu stong atamantaki, je pusu, isabi. Vakbeweging, maar holy ding nog steeds na een standpunt taki. De no wani more lagi dan 2% verhoging. Maar, regering, teken no de mano do na niveau dete. De ma benaki de ma wan 5% verhoging voor si taki. Hey, onfa 5% zou het taki. De man gwa 10%, 15% en is de man bidef 70% aan. Maar aan de disi vakbeweging figi puata fata putaki no de normaal ook een aantal percentage de waren veel hogere percentage en natuurlijk ik van taki de man egogi minimaal 2%. Nou was dat regering doe voor regering go mee aan de man 2% of toch de maus go in de buurt van 20% en luku efu sa vakbeweging doe of de man holy echt vast na 2% of de man taki oké je no hoe bigi holy na 20% ja. Maar hij niet daar ronde bijvoorbeeld, de wordt aki morang in plaats van 2% dat je give 30%. Dus alles hoe de tactiek kan gebruiken. Kijk, ze zitten aan de onderhandelingstafel en natuurlijk allemaal probeer zoveel als mogelijk voor pool veel meer uit. Asani natuurlijk de regering zodat uitdaging regering wanneer verhoging dat is duidelijk dat de helder dat je de man ja verhogen, maar natuurlijk je luku sang je capaciteit die je voor man regel loonsverhoging ja zo. Maar dat alles de maar bezig aan ging en ja bespreking Rafactuurde, CLO, Moederbond, PWO, Colfals, BVL als ja SPBD ook toe de afbrandweer aan douane. Alleen de de bespreking ja zo voor komt tot een loonsverhoging en dat na eerste ronde want daar ronde moet kon zeg maar halverwege ayali dan de man kwam want daar ronde maar ze gaan voor 25% loonsverhoging ja maar regering no de overheid de man dit passie 50%. Die de mij vergaderbaar kan de later en ja bakana kunnen we veel meer horen if de kon eruit of niet. Ja, dus maar dat die zitten. Maar de man tang aan tafel en we hoop en hoe denk je dat die ding ook kon eruit. 2:30. Aizana Konde. Denk sama vus gras alcohol. Natuurlijk dat het de heet hangijzer nog steeds. Omdat als er nou echt dat hoeveel is aan zijn ding samas doei niet. Isabi. Omdat ik woko man je woko voor vende money. Maar if je dan woko pesi pe zekerheid nodig en dan komt nog bij kijken ja bi de man hoe de verzekerd de man woko in niet mee aan ala de zo sande dat is een bijzonder lastig. En dat ikaba regering onderbouwt ze de man make a keuze voor dat money voor de man die de man be moet investeren dat de man blokkeren money. Vandaar dat je sani dat je vorige regering doet aan de man hij niet dat je maar je hebt geen keus voor dat je dat die kan de man doen van de man donga grasal ko ja na de man bokwen de man bokwen dat je vindt dat je kan hem ja moet taki maar me abi voor taki bika